right? Yeah. Because I think you have this same. Chocolade uit een kraantje op de bank. Is het met zo'n ouderwetse winter nu voorgoed gedaan? In de schuur, daar staat vergeten een verroeste arreslee. En mijn oude Friese schaatsen haal ik nooit meer naar beneden. Ik mag ik aankondigen met winterhoornblazers en die heten de Bruggenbossen met winterhoornblazers. Zij gaan wat vertellen over wat het inhoudt. Deze instrument die wordt bespeeld 4 weken voor kerst, dus de adventstijd. Tot en met drie koningen, de 6 januari. En deze hoorn die halen we een tak uit de bos van een willig, een berg of een els. Die maken we eerst aan de maat zo. Dan zagen we hem binnen door. Gutsen we hem uit, helemaal met een guts, beitel. Dan plakken we weer aan elkaar. En dan, als we geluk hebben, hebben we er mooi geluidje in. En traditie is het, dan roepen we de Olde Roep. En die blaas ik zo. En als we dan geluk hebben, dan horen we een antwoord in de verte die weer terugblaast. Dus. Dames en heren, welkom hier in de Worp in Deventer. Bedankt aan de organisatie dat wij hier mogen optreden voor jullie. Dit is niet de eerste keer, ook niet de laatste keer. Wij gaan zo meteen het ultieme kerstverhaal van Herman Vinkers vertonen. En op een manier zoals Herman van Vinkers dat bedoeld heeft. Dus ik zou zeggen, kijk en huiver. Volgend, bruisend, poëtisch gebeuren. Neemt u mee naar een streek van de wereld, waar het nog bol staat, van folklore, woeste en eeuwenoude familietrots.
Twente! Olé. Ruim 2000 jaar geleden, op een heldere midwinterdag, 24 december in het jaar 0, ergens ver van Friesland. Die verrekte levende kerst dan nog altijd. Nog diezelfde dag met het nacht. De nacht was toegedekt met een deken van vrede. Desondanks was het koud. Het was erg, erg koud. Het is ook altijd hetzelfde. Als het een beetje slecht weer is, dan wil de motor niet pakken. Ook ik is, dok een volk aan. Nader de drie wijzen. Goed zaken. Kwamen uit het oosten. Wie zijn draai groene leute. Dan kan je mooi handen drukken. Ja. Toch. Maar wie ben je eigenlijk? Kaspar. Balthasar. Ja. Ja, und die zwei, die haben damals geschossen bei Ihnen auf Willem von... Hallo, drücken! Wir suchen Josef von David. Josef von David? Ja, er soll Zimmermann sein. Oh, Spieker Josef soll bedoeld. Der sitzt doch in zijn Maria-parochie, in zo'n 1-sterren-hotel, ja. Hallo, drücken. Nou, een beetje... Ja, kom maar. Kijk eens. Midden in die wintere nacht, met een kind op aard gebracht. Waarom, Maria? Esther Marie. Er is een kindje geboren op het. O ja, is het werkelijk? O ja, kijk maar, daar heeft balling. O ja, maar hij heeft een klein potboonballing. Het is precies Siva. Mooi, toch eens kijken, Marie. Mooi, toch eens kijken. Hij is met de helm opgeboren. Maar wat wil dat dan zeggen, Jozef? Dat wil zeggen dat hij bijzondere gaven heeft. O, God allemachtig. Ja, en door weer een zonne van. Ondertussen was op de door de sterren overgotenij een aantal herders nog druk aan het werk. Een aantal herders nog druk aan het werk! 233, 234. Ze hadden hun schaapjes bijna geteld. Toen ze van een engel door een van de herders per ongeluk aangezien voor een witbrief. En sinds die niet meer weg te branden uit de oostelijke folklore. Het goede nieuws ontvingen. Vrees niet, herders, want ziet, ik breng u een vreugdevolle boodschap. Hallo jongens, ga hem schudden, we spieken Jozef. In enthousiasme gingen de herders op pad. Ze besloten om elk 2 schaapjes mee te nemen. Sommige herders liepen met 1 schaapje links, 1 schaapje rechts. Anderen bleven zich dan op. Het duurde niet lang, of wakker
voorgesteld. De slager. Ja? En de Chinees. Doden zich bij de herders aan. Voelt zich voort over de verladenheid. Met hier en daar nog een bepaalde kristal. Zwijgen. Toch voelt voort tot het oog van een van de herders viel op iets eigenaardigs. Dit gejengel? Jozef, er is volk aan de deur. Door in de deur, Helen, las. Oh ja, dat komt wel eens doen, Marie. Slecht volk. Zo niet. Wij zijn van de felicitatie. Ja. Nou. Toen ik die tiro. Nou, hartelijk dank, hè. Hartelijk dank. Zeg, Marie. Neem mijn telefoon even op. Ja, met Marie. Maria, Maria, Maria. Doe wel nog een keertje erbij. Maria, Maria, Maria. Doe wel nog een keertje erbij. Ja. Zeg Marie, hoe heet de pampers? Zeg Marie, moet je toch eens kijken, er staat al 20 herders voor de deuren. Zo jongens, komt erin, dus jullie bent allemaal herders. Op hier zijn drie kloeken leute. Entschuldigen Sie, Josef, dat we ons een beetje verspätet hebben, maar we hebben een zeer schweren drogencontrole aan de grenzen gehad. Ja, dat had ons alle middelen en weerhoek afgenomen. Natuurlijk, dank u. En ik heb een goede flesje wijn voor Sie meegenomen. Ah, hartelijk dank u. Lieb vrouwmiddag, appellation controlé, uiterste ver. Ja, ja, heel goed. Nou, hartelijk dank, hè. Hartelijk dank. Ik zie een timbaker. Ik heb uw krenten weg metgebracht. Ik dacht, er is maar één weg en dat is de krenten weg. Oh, hartelijk dank, hè. Hartelijk dank. En ik ben slager en ik dacht, het is toch was weer. Dus ik heb u een metpost meegebracht. Oh, hartelijk dank. Gefeliciteerd. Hartelijk dank. Gefeliciteerd. En ik ben een Chinees. Ik dacht, het is toch wonder weer. Dus ik heb Babi Pangen meegebracht. 29! Nou, hartelijk dank, hè. Hartelijk dank. Samen wijken. Zeg Marie, hoe je vanmiddag niet te kok. Nou, hartelijk dank, hè. Hartelijk dank. Gefeliciteerd. Nou, hartelijk dank, hè. Hartelijk dank. Nou, hartelijk dank, hè. Hartelijk dank. Nou, ik zou zijn, Jozef. Laat het maar zijn. Flink nou. Lief vrouw Miller, maar dat wil toch helemaal niet, Marie. Je waar, Jozef, maar ik ben skun, Jozef. Ik ben skun. Skun? Skun, dat is het waar. Doe maar, Jozef. Ja, Jozef. Ja, Jozef. Ja, Jozef. Ja, Jozef. Wat brozen, Jozef. Oh, dankjewel.
Proost, hè? Proost. Denk nou niet, ik ben te min. Mijn leven heeft geen zin. Want de kerstklok luidt op voor zo'n ei als jij. En al ben je baaiers kwant van de andere kant. Tegen eind december hou ik al van jou. Van jou, van de Yokohama. De tranen zitten bij jou. Maar ook alle Aziaten, vrienden van elkaar. Op de aarde zijn miljarden mensen, allen met hun eigen wensen. Vrede, kinderen samen, mensen naom. Blank of bruin of creool, via over of kilo. We zijn allemaal gelijk als het ware. En al zijn je hersens klein, dat is niet erg van zalig zijn. Alle armen van eerst en de benen van vrouw van de leest. Van New York tot aan de Bahama's, de verloite allemaal niet in pyjama's. Maar ook alle veteranen, vrienden van elkaar. Op de aarde zijn miljarden mensen, allen met hun eigen wensen. Vrede, kinderen samen. Buiten die je tevreden weer. Hier in huis worden wij meer. Van de liefde die nu heerst in ons gezin. In de krant oorlog en ruzie. Op tv weer een discussie. Over zelfmoord waar geen touw aan vast te knopen valt. Van Amsterdam.
Let it snow.
upstairs is a new bus. He sings that song as we go along, walking in a winter wonderland. In the middle we can build a snowman, and pretend that he is Parson Brown. Thank you.